Ja, Uma boa noite para vocês, todos aí. Hoje, sexta-feira. Que dia maravilhoso e que bom que você está comigo. O que que você sabe sobre Apocalipse? O que que você sabe sobre os cavalos? O que que você sabe sobre o poder do anticristo? E hoje eu quero mostrar que nós vamos superar a influência do anticristo. E quem está conosco já é o pastor da Alemanha, pastor Paul Brenner. Muito bem-vindo. Hartelijk welkom, Paul Brenner. ja, goedenavond. Uma boa noite para vocês. Ja, ik ben weer blij om weer bij jullie te zijn. Eu estou muito feliz de poder estar com vocês novamente. Met mijn hele hart en met het woord van God natuurlijk. Eu estou aí presente com todo o meu coração e também com a palavra de Deus, lógico. Ja. Ja, ik ben Paul Perrin, de leeftijd van 68. Eu sou Paul Ja. Brenner, eu já tenho 68 anos. En ik leef hier in Griesheim, dat is in de buurt van de Frankfurt Airport. E eu vivo aqui em Griesheim, perto do aeroporto de Frankfurt, na Alemanha. Ja. Ok. En Goed. o que que você tem para nós hoje? Wat heb je vandaag voor ons? Ja, ik wil vandaag verder komen in de inzichten in de geestelijke wereld. En mijn thema heb ik genoemd antichristelijke invloeden overwinnen. Eu quero continuar mostrando o reino espiritual e o tema que eu escolhi hoje é superando as influências do anticristo. Ja. En wij zullen zien dat het ergens gaat om pseudo. En de pseudo leidt dan tot anti. Nós vamos ver que nós vamos tratar do pseudo e o pseudo nos leva ao anti. En ik wil graag beginnen met een korte inleiding over positieve en negatieve ontwikkelingen. Eu quero começar a minha introdução falando do desenvolvimento positivo e negativo. De boek Openbaring, beter gezegd de boekrol, waar heb ik de laatste keer over gesproken, beschrijft positieve en negatieve processen. O livro de Apocalipse, ou o rolo de Apocalipse, descreve o processo positivo e negativo. En in principe moeten we daar vasthouden, het positieve gaat altijd vooraf. Het negatieve is altijd een reactie op het positieve. Nós sempre temos que entender que nós tratamos sempre do positivo. O positivo sempre vai preceder o negativo. E o negativo é sempre uma reação ao positivo. En zo was het vanaf het begin. En zo zal het blijven totdat het werk van Jezus Christus voltooid is. Foi assim desde o início e assim permanecerá até que a obra do Senhor Jesus Cristo seja concluída. Dat is heel belangrijk om te verstaan wat Openbaringen beschrijft. Por isso que é muito importante para entender e compreender o que diz Apocalipse. Ik beperk mij hierbij tot een klein aspect dat echter veel inzicht geeft in de verleidingen door pseudoprofeten en pseudochristussen. Eu quero limitar a pequeno aspecto que, no entanto, dá muita visão sobre as tentações de pseudoprofetas e pseudocristos. En ik wil vanavond beginnen met een stukje van het vierde zegel in Openbaringen 6, vers 7. E eu quero nessa noite tratar de Apocalipse, capítulo 6, versículo 7. Ja. Hier zien wij het volgende. En toen hij het vierde zegel opende, hoorde ik de stem van het vierde levende wezen zeggen, kom. Quando o cordeiro abriu o quarto selo, ouvi a voz do quarto ser vivente dizendo, vem. En ik zag en zie een vaal paard, en die daarop zat, zijn naam is dood. En het dodenrijk volgde hem. E olhei e eis cavalo amarelo e o seu cavaleiro, sendo este chamado Morte, e o inferno estava seguindo. En hun werd macht gegeven over de vierde deel van de aarde, om te doden met het zwaard, en met de hongersnood, en met de pest of zwarte dood,
en door de wilde dieren van de aarde. E foi-lhes dada autoridade sobre a quarta parte da terra para matar a espada pela fome, com a mortandade por meio das feras da terra. Hierover is natuurlijk heel veel te zeggen. Aqui nós temos tantas coisas para falar, Maar ik bepaal mij vandaag aan de kleur, aan de opvallende kleur vaal. eu quero eu poderia falar muito, mas eu quero me limitar a falar sobre o cavalo amarelo. En dat zal een sleutel zijn voor ons verdere begrip voor deze dingen. E essa é uma chave para nós podermos compreender melhor o entendimento sobre essas coisas. Het vierde paard heeft de kleur vaal. In de Griekse oorspronkelijke tekst staat chloros. Na realidade, no grego está a palavra chloros, mas o cavalo tem a cor pálida e no português amarelo. En let op, chloros betekent lichtgroen, geelgroen, bleekgroen, lijkkleurig. Jeugdig, krachtig, fris, gezond. A palavra chloros tem várias traduções: verde claro, verde amarelo, verde pálido, cadáver, também jovem, vigoroso, fresco e saudável. Het woord is afgeleid van chloe, jonge plant, jong gras, jong groen. A palavra é derivada de chloe, a planta jovem, grama jovem, verde jovem. En lichtgroen is de kleur van jonge planten, van gewassen en een groen gras. Verde claro é a cor das plantas jovens, das plantações e da grama verde. En in de betekenis geelgroen verwijst chloros ook naar de kleur van zeewater en naar het gezicht van een zieke of een lijk. Mas no sentido amarelo esverdeado, chloros se refere à cor da água do mar e ao rosto de uma pessoa enferma ou cadáver. En de zee is ook een beeld voor het dodenrijk. E o mar também é uma imagem para o reino dos mortos. En daarover schrijft ook de laatste tekst van Openbaringen 6 vers 8. E é isso que está sendo dito aqui em Apocalipse 6:8. In de vale geel-groene kleur van het vierde paard komt al de relatie met de dood en het dodenrijk tot uiting. Na cor pálida e amarelo esverdeado do quarto cavalo, já se expressa a relação com a morte e o reino dos mortos, os que também é mencionado no mesmo versículo. Wat ook in hetzelfde vers wordt genoemd. Er wordt ook gesproken van een bleekgroene kleur, zoals van verdorrende bladeren. Fala-se também de uma cor verde pálida, como folhas murchas. Ik vind het heel vreemd. Eu acho isso aí pouco estranho. We hebben hier twee betekenissen van dezelfde kleur. Nós temos dois significados da mesma cor. En de twee betekenissen van chloros lijken op het eerste gezicht niet met elkaar verband te houden. E os dois significados de chloros parece que a princípio não tem nenhuma relação uma com a outra. En wat heeft de frisheid van het nieuwe, jonge en gezonde leven te maken met het ongezonde en ziekelige uiterlijk van het sterven? Porque o que tem o frescor da vida jovem, nova e saudável a ver com a aparência doentia e a morte? Hoe kan één woord zowel het heldergroen van jonge bladeren als het bleekgroen van verdorrende bladeren aanduiden? Como que uma palavra pode detonar tanto o verde brilhante das folhas novas, quanto o verde pálido das folhas murchas? De kleur alleen toont niet het verschil tussen nieuwe en oude bladeren. A cor por si só não mostra a diferença entre as folhas novas e velhas. Pas als je goed kijkt, zie je het verschil tussen leven en dood, tussen nieuw en oud, tussen vooruitgaan en verdorren of achteruitgaan.
Somente quando você olha de perto, você vai ver a diferença entre a vida e a morte, entre o novo e o velho, entre avançar e murchar ou retroceder. Nu kom ik aan het punt van verleiding door de aantrekkingskracht van het leven. E eu cheguei agora ao ponto de falar sobre a sedução através da atração da vida. Jezus beschrijft met het woord chloros heel nauwkeurig de geestelijke werkelijkheid van het vierde zegel. Jesus usa a palavra chloros para descrever a realidade espiritual do quarto selo com muita precisão. In eerste instantie valt het jonge, frisse groen op. À primeira vista, a vegetação jovem e fresca chama a atenção. En dat is de aantrekkingskracht. E esse é o apelo. Het ziet eruit als leven en belooft nieuwe levenskracht. Parece vida e promete nova força vital. Maar dan komt de nare verrassing, we hebben te maken met de dood. Mas aí vem a surpresa desagradável que todos nós temos que lidar com a morte. Jezus wil duidelijkheid scheppen over de gevolgen van het mysterie van de wetteloosheid. Jesus quer esclarecer a consequência do mistério da iniquidade. Jezus wil de schijn van nieuw leven wekken, maar in feite leidt het rechtstreeks naar de dood. Ele quer criar a aparência da nova vida, mas na verdade leva diretamente à morte. En zo komt hier een engel van Satan die zich voordoet als een engel des lichts. Então aparece o anjo de Satanás que finge ser um anjo da luz. En deze boze geesten zijn in wezen woeste wolven die de gemeente binnendringen om de kutte genadeloos te doden. E esses espíritos malignos são essencialmente lobos ferozes que invadem a igreja para matar impiedosamente o rebanho. Deze tekst hebben we gelezen in 2 Korinther 11, vers 14. Isso aí a gente lê em 2 Coríntios 11, versículo 14. En dat is geen wonder, want Satan zelf neemt de gedaante aan van een engel des lichts. E não é de se admirar porque o próprio Satanás se transforma em um anjo de luz. En dan zien we bijvoorbeeld in Handelingen 20, Em vers Atos 20, 19 en 20. em Atos 20, 19 e 20, Ik weet dat er na mijn vertrek vredewolven bij jullie zullen binnenkomen, die de kudde niet zullen sparen. vamos ver aqui hoor, 20, 20, 19, 19 is het. ou 29. Nee, 19. É 29. Ja. Eu sei que depois da minha partida entre vós, penetrarão lobos vorazes que não pouparão o rebanho. En uit jullie eigen midden zullen mannen opstaan die verkeerde dingen zeggen om de discipelen achter zich aan te trekken. E que dentre vós mesmos se levantarão homens falando coisas pervertidas para arrastar os discípulos atrás deles. Paulus ziet dat er onder de oudsten in Efeze nog steeds mazen in de wet zijn voor deze vredewolven. Paulo está enxergando aqui entre os anciãos em Éfeso que ainda existem brechas para esses lobos ferozes. Dit kunnen nieuwe mensen zijn die zich vermommen in een schaapskleed en zich vervolgens met geweld tegen de zwakken in de gemeente misdragen. E isso pode até ser pessoas de aparência nova que se disfarçam em pele de cordeiro e depois se comportam violentamente contra os fracos da igreja. En in eerste instantie herkende hun kwade bedoelingen niet. E no início você não reconhece as suas más intenções. Maar het kunnen ook oudsten zijn die zich niet volledig hebben losgemaakt van elke wortel van het kwaad en de bitterheid, evenals van valse leerstellingen. Mas também podem ser presbíteros que não se desapegaram completamente de toda a raiz do mal e da amargura, bem como das falsas doutrinas. En zij zullen dan in hun eigen midden opstaan en valse dingen onderwijzen. Então eles se levantarão em seu próprio meio e vão ensinar
as coisas falsas. En in de loop van de tijd zullen deze wilde dieren, boze geesten, duidelijk, tegen de gemeente optreden. E com o passar do tempo, essas feras, esses espíritos malignos, vão agir contra a igreja. En Paulus heeft dat door. E Paulo, ele enxergou isso. Met het openen van het vierde zegel nodigt Jezus zijn gemeente uit om de effecten van het falen, heel groeie paard te onderscheiden van de antichristelijke effecten. E aqui, quando nós lemos, quando se abre o quarto selo, Jesus convida a igreja a distinguir os efeitos do cavalo amarelo e verde-amarelo dos efeitos do anticristo. Wij moeten goed kijken in onze eigen hemel en niet zomaar eigen geest vertrouwen, maar samen met hem de geesten toetsen of zij voor God zijn of niet. Nós devemos então olhar com cuidado para o nosso próprio céu e não apenas confiar em qualquer espírito, mas junto com ele testar os espíritos se eles são de Deus ou não. Nou, daarover hebben jullie in de laatste weken ook iets gehoord over 1 Johannes 4:1. Vocês já ouviram os estudos dos últimos dias aí falando sobre 1 João 4:1. Je hebt de preek vervolgd van Nathanael toen. Eu acompanhei as mensagens do pastor Nathanael. Ja. Geliefde, geloof niet elke geest, maar toets de geesten of zij uit God zijn, want er zijn vele valse profeten in de wereld gekomen. Amados, não deis crédito a qualquer espírito, antes provai os espíritos se procedem de Deus, porque muitos falsos profetas têm saído pelo mundo fora. En Jezus wil ons helpen om deze machten die zich voordoen als engelen des lichts te weerstaan. Jesus quer nos ajudar a resistir a esses poderes que fingem ser anjos da luz. Want het zijn vrede wolven die de gemeente binnendringen om de kudde te doden. Porque são lobos cruéis que penetram adentro das igrejas para matar o rebanho. Ja. Nu wil ik sommige gevaren opnoemen die deze ontwikkeling, tot deze ontwikkeling leiden. Eu quero então agora citar alguns perigos que levam esse desenvolvimento. Gevaar nummer 1, het leven verdwijnt. Perigo número 1, a vida desaparece. Woorden van leven, ze grijpen aan het begin reddend, genezend, gelovend. As palavras de vida, eles agarram no início, eles salvam, eles curam e as pessoas acreditam. En later worden deze woorden alleen nog maar gebruikt, maar zonder deze effecten. Com o passar do tempo, essas palavras são apenas usadas, mas sem efeito. Ze worden gebruikt als formules, als papegaaienpraat. Eles são usados como fórmulas, como uma conversa de papagaio. Ze lijken steeds levenlozer en hebben geen levendwekkend, maar dodend effect. Eles parecem cada vez mais sem vida e têm um efeito mortal em vez de um efeito vivificante. En daar herkennen wij de letter dood en de geest werkt niet meer mee. E por isso que nós falamos que a letra mata e o espírito não pode mais agir. En bijbelse woorden klinken dan leeg, hol, omdat het leven ontbreekt. E as palavras bíblicas soam vazias porque lhes falta a vida. Een voorbeeld, de schriftgeleerden blijven steken in hun geestelijke ontwikkeling. Exemplo são os fariseus os escribas que ficam presos em seu desenvolvimento espiritual. In Johannes 5:39 kunnen we lezen. João 5:39. Jullie onderzoeken de schriften omdat jullie denken daarin eeuwig leven te hebben. En ze zijn het die van mij getuigen. Examinais as escrituras porque julgais ter nelas a vida eterna. E são elas mesmo que testificam de mim. En jullie willen niet tot mij komen om leven te hebben. Contudo, não quereis vir a mim para teres vida. Ze blijven dus hangen in het studeren van de schrift. Eles estão agarrados somente ao estudo da palavra.
Zij komen niet naar Jezus die alleen leven geven kan. Eles não estão vindo a Jesus que dá a vida. Als het leven ontbreekt, dan komen wij tot gevaar 2. Er ontstaat honger. Quando falta a vida, nós chegamos no segundo ponto, inicia a fome. Als Gods woord niet langer verzadigen, wordt de honger steeds groter. Se a palavra de Deus não preenche a fome, ela se torna cada vez maior. Maar Jezus beloofde toch in Matthäus 5:6, zalig zijn die hongeren en dorsten naar gerechtigheid, want zij zullen verzadigd worden. Mas Jesus, ele fala em Mateus 5:6, bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. En ook in Johannes 6, vers 35. E também em João, no capítulo 6, versículo 35. Jezus zei tegen hen, ik ben het brood des levens. Wie tot mij komt, zal geen honger hebben. Jesus disse, eu sou o pão da vida, e o que vem a mim jamais terá fome, e o que crê em mim jamais terá sede. En wie in mij gelooft, zal nooit meer dorsten. E quem crê em mim jamais terá sede. Dat kun je ook nog lezen in Openbaringen 7, vers 16, maar dat doe ik nu niet. Você pode também procurar isso em Apocalipse 7, versículo 16, mas eu não vou fazer isso agora. In het derde zegel komt deze hongersnood. No terceiro selo começa já essa fome. Mensen ervaren niet langer de verzadigende werking van het woord. As pessoas não experimentam mais o efeito saciante da palavra. En dan begint de zoektocht naar meer en meer op andere manieren, op religieuze manieren. Então começa a busca por outras maneiras e aí passa a ser religiosidade. En dat leidt tot gevaar nummer 3. E isso gera o perigo 3. Ontevredenheid breidt zich uit. O descontentamento já está se espalhando. Niet langer tevreden met wat God heeft gegeven. Não mais satisfeito com aquilo que Deus já nos deu. Zeer besmettelijk onder elkaar is dat. E isso é a coisa que é muito contagiosa entre a igreja. En de zoektocht naar meer, op zich is dat een goede instelling en gezond. E a busca até por mais, em si, essa busca é uma boa atitude e também é saudável. Maar vaak leidt deze zoektocht tot nog meer prikkeling, glamour, ervaringen, wonderen en tekenen. Mas essa busca pode levar a um estímulo de glamour, experiências, milagres e sinais. En zulke christenen dwalen dan rond en slepen vaak anderen mee. E esses cristãos então vagam e muitas vezes arrastam um ao outro. Zij vinden nergens rust en houvast. Em lugar nenhum eles encontram a paz e segurança. En na korte tijd missen ze weer iets anders. E em pouco tempo eles já estão sentindo falta de algo novo. En de prikkel van het nieuwe is voorbij. E aquilo que era novo agora já passou. En dan moet er weer iets nieuws komen. E aí algo novo tem que aparecer. Er begint een reis van verwarring en verdwaling. E aí surge uma jornada de confusão e perda. Babel ontstaat. E aí surge novamente Babel. Dan laat men zich ook wel eens verleiden door veelbelovende dingen. E essas pessoas se deixam seduzir por coisas promissórias. Maar controleert men niet meer of men de weg van de Heer al heeft verlaten. E não há um controle para verificar se já deixaram o caminho do Senhor. En de schijn bedriegt, er ontstaat een pseudo-evangelie. As aparências enganam, se tornam um pseudo-evangelho. Ja. Het begin van mysterieuze ontwikkelingen breekt aan. O início de um desenvolvimento misterioso começa.
En de verhulling neemt toe door het occulte, dat wil zeggen het verborgene. E a ocultação é aumentada pelo ocultismo, ou seja, aquilo que está em mistério oculto. En steeds weer lijkt het groen, levendig, nieuw. E de novo aparece o verde, aquilo que é novo, Maar uiteindelijk vervaagt het, sterft het af, is het dood. mas com o tempo ele desaparece, morre e está morto. En dan kunnen we lezen, er zijn bladeren aan de vijgenboom, maar geen vruchten. Em Mateus 21:19, fala Ja. da figueira que tem folhas, mas não tem fruto. En dan, dat voert meteen naar het gevaarpunt nummer 4. E isso nos leva ao perigo número 4. De drang naar mystiek wordt steeds sterker. O desejo pelo misticismo tem aumentado. Het moet bovennatuurlijk worden. Tudo tem que se tornar sobrenatural. Andere vormen van religieuze aanbidding worden aantrekkelijk. Outras formas de adoração religiosa se tornam atraentes. En in het Verre Oosten is de markt hiermee overspoeld. E no Extremo Oriente, o mercado foi inundado com essas coisas. En zelf christenen laten zich in op alternatieve geneeswijzen, ook al zijn die occult. E até os cristãos se envolvem em medicina alternativa, mesmo que tenham um pano de fundo no ocultismo. En dan hoor je de uitspraak, het werkt toch. E afirmam após, funciona de qualquer maneira. En het werkt toch staat dan hoger dan het toetsen van geesten. E isso se torna maior do que testar os espíritos. Er wordt gezocht naar het hoverij. Estão à busca da feitiçaria. Mystieke genezingen en dat in de naam van Jezus. Curas místicas, e isso no nome de Jesus. En hier hebben we dan de gevaarpunt 5, pseudo-christelijke invloeden. E aqui tem o perigo número 5, que são as influências pseudo-cristãs. Jezus waarschuwt ons voor deze valse bedrieglijke effecten in Matthäus 24, vers 23. Jesus está nos advertindo no capítulo 24, versículo 23 de Mateus. Mateus 24, 23. Ja, let op. Als iemand dan tegen jullie zegt, zie hier is de Christus of daar, geloof het dan niet. Então, se alguém vos disser, eis aqui o Cristo, ou ele ali, não acrediteis. Want er zullen valse Christussen Porque surgirão falsos en valse cristos profeten opstaan. e falsos profetas. Dat hebben het Griekse woord pseudo-Christus en pseudo-profetes. Aqui no grego está pseudo-cristos e pseudo-profetas. En die staan op om grote tekenen en wonderen te doen. Om Esse- zo Eles estão se levantando para fazer falsos sinais e falsos milagres. inmiddelijk mogelijk ook de uitverkorenen te verleiden. Eles se levantam para atrair os escolhidos. Zie, ik heb het u van tevoren gezegd. Vê que Jesus disse, veja que eu vos disse. Als zij nu tegen u zeggen, hij is in de woestijn, ga daar niet heen. Zij in de kamers, geloof het niet. Vede que vos tenho predito, portanto, se vos disserem, eis que ele está no deserto, não saias, ou ele no interior da casa, não acrediteis. En de parallel van Marcus 13, vers 22 spreekt alleen over de uitverkorenen. E Marcos 13:22 só fala dos escolhidos. Dat zijn dus de christenen die al in Christus zijn. Os eleitos que estão em Cristo. Zij zullen verleid worden door grote tekenen en wonderen. Eles serão induzidos a acreditar em milagres e sinais. Door pseudo-Christus en pseudo-profetes.
por pseudo-cristos e pseudo-profetas. Opvallend is hier het Griekse woord pseudo. O que nos marca aqui é o termo grego pseudo. In het Grieks woord betekent liegen, bedriegen, misleiden, vals, onecht, geveinsd. Pseudo no grego, traduzido, é mentir, enganar, falso, fingido. Dus het begint altijd met een lieg. Sempre começa então com a mentira. En later ontwikkelt zich uit het pseudo een anti. E mais tarde, do pseudo se gera o anti. In pseudo-Christi, uit pseudo-Christi ontstaan antichristi. De pseudo-Christi nasce o anticristi. Dan gaan ze direct tegen Christus voor. Então eles vão diretamente contra Cristo. Dus de Bijbel waarschuwt ook duidelijk voor pseudoprofeten, pseudo-Christussen, pseudo-broeders, valse leraren, valse getuigen. A Bíblia nos adverte ainda contra pseudo-profetas, pseudo-cristos, pseudo-irmãos, falsos mestres, falsas testemunhas. Ja. Satan is de leugenaar. Satanás é o mentiroso. Satan is een leugenaar, pseustes in Grieks. Satanás é o mentiroso, pseustas. En vader van de leugen, pseudos. E pai da mentira, pseudos. Zijn hele wezen en zijn rijk zijn gebaseerd op leugens. Todo o seu ser e todo o seu reino são baseados em mentiras. En de antichrist doet leugenachtige wonderen in 2 Thessalonicher 2 vers 9. Em 2 Tessalonicenses 2, versículo 9, o anticristo, ele faz... 2:9, hè? Ja. Ele faz poderes, sinais, prodígios da mentira. Ja, wiens komst plaatsvindt volgens de werking van Satan met elke machtige daad en met tekenen en wonderen van leugens. O aparecimento do iníquo é segundo a eficácia de Satanás com todo o poder e sinais e prodígio da mentira. Ja. En dan komt nog verder de occulte geest in gang en in opmars. E ainda prossegue com os espíritos ocultos que estão em ascensão. Op het eerste gezicht lijken deze geesten nieuw leven te brengen en gelovigen, nieuwe kansen en perspectieven te bieden. Maar deze zijn bedriegt. À primeira vista, esses espíritos parecem trazer nova vida e oferecer aos crentes novas oportunidades e novas perspectivas, mas essa aparência engana. Ja. Zij krijgen macht om te doden, zegt Openbaring 6 vers 8. Eles recebem poder para matar, que está em Apocalipse 6:8. Ja. Hun effecten zijn pseudo-christelijk, vals en bedrieglijk. Na realidade, só por aqui, esses poderes refletem o pseudo-verdade e falsos enganos. Deze machten weerspiegelen een pseudo-waarheid en realiteit, maar leiden je rechtstreeks naar het tegenovergestelde van de waarheid en realiteit van Christus. Esses poderes refletem a pseudo-verdade e a realidade, eles levam você diretamente ao oposto da verdade e da realidade de Cristo. Zij zijn antichristelijk. Zij beroven je van de verlossing en de beloning van God. Eles são anticristos, eles roubam a salvação e a recompensa de Deus. Ze leiden je naar de ondergang. Eles levam você à ruína. En zo ontstaat pseudo tot anti. Esse é o passo, do pseudo até o anti. Uiteindelijk leiden alle scheien en pseudo-christelijke dingen tot geestelijke dood. Em última análise, todas as coisas pseudo-cristãs levam à morte espiritual. Met welk doel? Com qual propósito? Om het geestelijke leven in de mens weer tot geestelijke dood te brengen. Eles fazem isso para trazer a vida espiritual no homem de volta à morte espiritual.
om het leven van de levende gemeente te beroven, om haar te doden. para roubar a vida da igreja viva, para matá-la. Het lichaam van Jezus Christus wordt dan geleidelijk geamputeerd. Então o corpo de Cristo é imediatamente amputado. Uiteindelijk met als doel Jezus Christus uit te roeien. E o objetivo dessa amputação é erradicar Jesus Cristo. Wij moeten heel goed begrijpen dat deze extreme effecten niet door vlees en bloed worden veroorzaakt, maar door geesten die macht hebben. Nós precisamos entender que esses efeitos extremos não são causados por carne e por sangue, mas por espíritos que têm poder. Occulte geesten hebben zulke krachten. Esses espíritos ocultos têm esse poder. En leugengeesten effenen de weg daar naartoe. E os espíritos que enganam abrem o caminho para essas coisas. Maar dan werkt kracht tegen kracht. Então, na realidade, é poder contra o poder. Mensen, wij kunnen overwinnen. Amigos, nós podemos vencer isso. Bid om vervulling door de Heilige Geest. Primeiro, ore pelo preenchimento do Espírito Santo. Vraag om de gave van de onderscheiden van geesten. Ore para o dom de discernir os espíritos. En Jezus zelf heeft beloofd dat de salving ons zal onderwijzen. E Jesus prometeu que ele nos ungiria e nos ensinaria. In 1 Johannesbrief 2:26. Em 1 João 2:26. Niet heb ik u geschreven met betrekking tot hen die u misleiden. Isto que vos acabo de escrever é acerca dos que vos procuram enganar. En jullie, de salving die jullie van hem hebben ontvangen, blijft in jullie. Quanto a vós outros, a unção que dele recebestes permanece em vós. En jullie hebben niemand nodig als jullie te onderwijzen. E não tendes necessidade que alguém vos ensine. Maar zoals zijn salving jullie over alles onderwijst, zo is het ook waar en geen leugen. Mas como a sua unção vos ensina a respeito de todas as coisas, é verdadeira e não falsa. En zoals zij jullie heeft onderwezen, zo blijft in hem. Então permanecei nele. Dat is onze garantie. Essa é a nossa garantia. Met andere woorden, de verzegering, de Heilige Geest, is onze bescherming. Em outras palavras, o selamento no Espírito Santo é a nossa proteção. Denk nog een keer terug aan de preek van Corrie over de verzegelingen in Openbaring 7. Vocês têm que lembrar o ensino que a Corey deu sobre os selados de Apocalipse 7. Hartelijk bedankt. Quero agradecer a todos vocês. Nós é que agradecemos. Vai, bedankt u. God zegen. Deus abençoe você. Paulo, aqui é para o vraagje. Ja. Eu vou fazer uma pergunta para o apóstolo Paulo. Para o apóstolo Paulo. Ik zou je bijna apóstolo Paulo noemen. Nog niet. Para o pastor Paulo. Komt nog. Ainda não, isso talvez um dia virá. Desde o laatste vers, esse último verso que fala sobre não tem necessidade que ninguém vos ensine. Wat betekent eigenlijk voor de mensen in Brazilië vers 27, waar staat dat niemand zal jullie onderwijzen. Kan je dat beter uitleggen aan de mensen? Ja, natuurlijk weet ik dat in de... Eu perguntei para ele o que significa, então, não há necessidade que ninguém vos ensine. O que significa isso na prática? Ja. Natuurlijk weet ik dat de gemeente wij nodig hebben leraars. Eu sei que na igreja nós temos necessidade de mestres. Dat zijn de boodschappers die de goede leer brengen. Os mensageiros que trazem um bom ensino. En dat hebben mensen nodig in de Isso as gemeente. pessoas precisam na igreja.
Maar hier speelt Johannes op mensen die binnendringen met een andere leer. O que João está dizendo aqui? Que tem pessoas que estão influenciando com outros ensinos, Met betrekking tot hen die u misleiden. com respeito àqueles que vos enganam. En het begint heel vaak met een leer die binnenkomt, die niet van ons is. E, na realidade, todas as coisas começam com o ensino que penetra dentro da nossa igreja e aquilo que não pertence a nós. Beter gezegd, die niet klopt met het hele evangelie van Jezus. Aquilo que não coincide com o evangelho do Senhor Jesus. En dan hebben we een zekerheid in ons eigen hart, door de salving van de Heilige Geest, dat we meteen kunnen opmerken, dit is hier fout. E nós temos espírito dentro do nosso coração que imediatamente dá sinal de que aquilo que está sendo ensinado aqui é mentira. En dat is eigenlijk een gave van geestesonderscheiding. E isso é o que nós chamamos de dom de discernir os espíritos. Dat kan men niet leren op een school. Isso ninguém vai aprender numa escola. Ook niet door alleen de schriftkennis. Isso também não é por causa que as pessoas têm conhecimento da escritura. Maar in diepe verbondenheid met Jezus Christus en de Heilige Geest. Isso é fruto de uma intimidade com Jesus e com seu Espírito Santo. Kunnen we merken, hier is iets niet juist. E isso significa que a gente sente que alguma coisa está errada. Misschien is het vaak een gevoel. Pode ser que isso seja um sentimento. Maar als ik zulke gevoelens had, ben ik nooit teruggeweken. Mas mesmo com esses sentimentos, eu nunca retrocedi. Ik kon het ook niet bewijzen wat speelt. Eu não pude provar o que estava realmente sendo falado ali. Maar de vrede in Christus moeten wij bewaren. A única coisa que nós temos que guardar é a paz em Cristo Jesus. En als de vrede in Christus verdwijnt in mijzelf, Se a paz de Cristo não estiver em mim, ook onder elkaar, ou a paz de Cristo não estiver entre nós, dan hebben wij de oorlog. então nós temos uma guerra. En dan zien we weer de tegenwerking van Satan. E aí você começa a ver as obras de Satanás. Vandaar een korte antwoord op deze vraag. Is Esse het voldoende? ok? Essa é uma resposta rápida sobre essa pergunta. Espero que vocês tenham entendido. Paulo, dankjewel, muito obrigado. Eu quero. Pode orar para nós? Quero voor ons bidden. Ja. Ja, Jezus, ik dank u voor deze mensen daar in Brazilië. Pai, eu quero agradecer o Senhor pelas pessoas aí no Brasil. Een heel ander land als hier Duitsland. É país totalmente diferente daqui da Alemanha. Maar de geestelijke wereld komen we toch samen. Mas no mundo espiritual a gente está unido. Ik dank Jezus dat u de gemeente vormt in de hemel en op de aarde. E eu agradeço o Senhor que o Senhor está criando, edificando a tua igreja no céu e na terra. Langs over alle grenzen en spraakmoeilijkheden, taalmoeilijkheden. Isso vai acima de todos os limites e de todas as dificuldades de línguas. Ik bied Herr om een bijzondere salving van de Heilige Geest voor al deze mensen, dat ze kunnen blijven staan. Eu oro para ti por uma unção especial do Espírito, para que os meus irmãos no Brasil possam ficar de pé. Als valse leraars om de hoek komen, of valse profeten, of valse Christussen. Quando aparecerem falsos mestres, falsos cristos ou sinais enganosos. En dat ze kunnen waken over hun eigen leven. Que eles possam cuidar da própria vida e vigiar. En dat de gemeente van u altijd doorkomt in de verzegeling van de Heilige Geest. Que tua igreja sempre avance no selo do Espírito Santo. Dank je Jezus voor jouw trouw. Obrigado pela tua fidelidade, Senhor Jesus. En ook voor deze mensen die daar werken in Brazilië. E também as pessoas que estão trabalhando aí no Brasil. Ik bied om een speciale zegen daarvoor hun. Eu quero pedir uma bênção especial por eles. Amen. Amém. Paulo. Ja, goed zo. Deus abençoe. God zegen jou. Bedankt. Zelf. Oké. Doeg.